It's so hard to find my way home. Boy, it's a pretty thing. It's all loneliness. Het thema vandaag is so many rivers to cross, but I just can't seem to find my way over. While I travel along white cliffs of Dover, too many rivers to cross, but I can't seem to find. Cake. Heb je middag toch opgeleverd? Moet dat elke dag? Dat je iets hebt kostbaar zoals het oplevert. Vind ik wel belangrijk. Ja. Zelf ik jou, je moet de huur betalen. En familie moet tevreden hebben. Dat gaat allemaal door. Dat gaat allemaal door, ja. Een heel groot pluspunt is dat ik het heel leuk vind om te doen. Het is heel anders dan in de fabriek. That's the sound of the man. In de fabriek werken, dit is de chain gang. Okay. Working on the chain gang. That's the sound of the man. Working on the chain gang. Dat is hem. Oh. Ken je dit nummer? That's the sound of... Herman heb ik leren kennen. 64, september 64. Zat ik één klas hoger. Toen kwam Herman op de academie. En die heeft er opgezeten 3 maanden. Toen raakte ik een beetje in Herman, zo te zeggen. En daar viel hij toch wel een beetje op. Niet alleen dat hij verschrikkelijk loenste. Maar volgens mij jatte hij ook alle kwasten en verfjes. En als hij stond te schilderen, dan wist hij precies de kwasten zijn van die, de verf was van die. En dan keek hij ook de mensen aan zo, waar hij de verf van jatte. En dan drukte hij van die schaapjes zo uit, weet je wel. Platen, grammofoonplaten jatten werd toen ook echt
flink geïntroduceerd in Arnhem. Sorry, dat is niet fijn voor mij. Sorry meneer, maar... Hallo meneer, dat kan niet hoor. Kom op. Sorry, nee. Nee, we kunnen beginnen spijt. Het is de zoveelste keer al. Ik heb u een kans gegeven, maar... Op een groot schoolfeest, waar hij met de directeur stond te zingen en zo. Stond hij geloof ik voor alle gejatte microfoons van de academie. En de volgende dag lag hij eraf. Dus het heeft me 3 maanden geduurd. En toen is hij afgeschoten. In die tijd is wel Arnhems eerste popgroep opgericht waar hij pianist was, de Moons. Begin 80e jaren toen merkte hij dat hij dus die tekeningen ook kon verkopen. En het schilderen dat is eigenlijk pas, zover ik weet, zo rond het jaar 86. Ik heb altijd hoge bewondering voor gehad hoe snel die dames uit de blues kregen. Nee, niet alleen uit de blues. Uit het hele pakje. Het is een keer gebeurd dat ik eventjes bier moest halen of drank halen. Toen zat hij met een keurig advocaten-echtpaar in bad. Je ziet het zelf, het valt niet mee om de kunst aan de man te brengen. Ik heb gelukkig nog een paar adressen. Lang niet elke huiskamer heeft er eentje voor. Het moet lukken. Keihard werken. Keihard geloven in God is dat ik een geweten heb, weet je. Dat ik, dus mij, ik geloof in het feit dat je wanneer je een kankerzooi maakt, dat je het terugkrijgt gewoon, weet je. Wanneer je daar loopt te rousen in Joegoslavië, of waar ook ter wereld, of wanneer je iemand, wanneer je vrouw of je omgeving dus pijn doet, dat je dat terugkrijgt, dat je dan, ik ben ervan over, wanneer je iemand om zeep helpt, die dan de vijand moet verbeelden. Ik weet zeker dat je dan nooit meer rust krijgt. Als je een geweten hebt, dan heb je dus nooit 1 minuut rust meer in je leven. Dan ben je gewoon de lul. Dat alles komt terug naar je. En als je dat niet hebt, als je geen geweten hebt, nou, die mensen wil ik niet eens meetellen. Wat is er aan de orde? Mensen binnenlopen, weet je wel. Don't smoke that shit. Dat was niet gepland. Oh, je hebt vandaag nog opgegeven. Bij de absolute hits van de laatste 40 jaar, heb ik die genoemd. Ja. Maar van die Valentine's Day. Chet Baker. Het ene stukje. If your mouth is a little weird, if your figure is not the grip, when you open it to speak, are you smart? Nou, ja. En dat hij bij die hoge noten dan ook, dat hij daar ook echt naartoe moet, omdat hij bijna niks. En in die instrumentale versie van die Valentine speelt hij die solo. En dan gaat hij die hoogte in en dan blaast hij één klinker.
Ja, en dat is ook zo mooi, die hebben ze nog ingelaten, weet je wel. Fantastisch. Om, dat is mijn vriend, dat vind ik als een dramatische klank hebben. Maar met vrienden, kijk, ik kan het heel intens van meisjes houden, die zich voordoen, weet je. Volgens mij schrikken de mensen eerder af dan dat ze dus aangelopen worden. Ze denken alleen maar doorlopen. Yes, hoeft niet duur te zijn. Nee, kost zelfs niks. Maar wel eens, ik moet wel eens. Natural born loner. Behind a private pair of eyes. Every now and then I feel weird enough to go out, socialize. Now as soon as I arrive, I know I got to get away. It's always something I'm thinking he got something to say. Came a time to fake it. I gave up wondering why. People never stop talking once there. Ik weet niet of je het verschijnsel kent, dat je dus bewust bent van dat je droomt. Hè? Je droomt en je weet dat je droomt. Ik heb het voor het eerst gehad, toen was ik geloof ik 6 jaar. En dan ging ik schaatsen op een landje bij een boer. Die boer die kwam eraan, die mag hier niet op mijn... En toen zei mijn vriend, die zei tegen mij, maak je geen zorgen, het is maar een droom. Het is de eerste keer dat ik mij bewust werd dat ik droomde. Weet je. En dan ga je er ook rekening mee, steeds als je droomt. Kun je dan bewust, dan kun je dus die droom naar jouw hand, naar jouw hand zetten. In die zin, dan ga je dus dingen doen. Dus toen ik heel jong was, ging ik al gelijk fietsen in het water gooien en stenen door de ramen gooien. En later dus zo snel mogelijk vrouwen aanranden. En nog later, toen als je dan die fietsen al in het water en die vrouw aangaan en je droomt nog steeds, dan was het dan, dat ik zou kunnen vliegen, weet je. I laugh to myself as I picture blues divided in such great amounts of the spoon, would literally be overflowing. Upon entering my vein, the drug would start a warm itch that would surge along until the brain consumed it in a gentle explosion that began in the back of the neck. And rose rapidly until I felt such pleasure that the whole world sympathized and took on a soft, lofty appeal. Everything was grand. Shit, het is lijkt me porno. Deze grote moet er echt wel iets meer drugs hebben volgens mij. And as long as it lasted, life was beautiful. God damn it. Maar kijk, vroeger waren we toch allemaal een beetje zo van, we hoeven niet lang te leven als het maar kort en krachtig is. En dan raak je zo tegen de 40 en dan ga je toch zo ineens van, ik moet toch maar eens even door het Vondelpark gaan rennen. En ik wil toch wel eigenlijk 80 worden, weet je wel. Dat vind ik ook zo slap gewoon. Dat vind ik dan consequent. Dat moet je dan ook doen, denk ik gewoon. Je hebt vaak hoor, dat is mensen die zo leven, als die dan ineens tot bezinning komen en zeggen van oeh, dat is, kan toch eigenlijk niet, en bang worden, dan gaat het meteen fout dus. Er zijn er bij die hebben hem proberen na te doen. De ene dokter Rad ook, die ging hem een broodje spelen. Ja, zo noemde hij dat ook hoor, die ging hem een broodje spelen en die heeft het dus niet overleefd. En het aantal prikjes wat deze
Jongen, dat is... Nou, en drank. Ik heb gelukkig een zwakke maag. Ja, want die spit doet volgens mij helemaal niks. Psychedelisch niet. Dat is gewoon de turbo voor dit. Want daar komt de energie ook vandaan. Slavië gebeurt, mensen met duizenden tegelijk worden daar om een onduidelijke redenen maken ze elkaar af en verkrachten ze elkaar. We betalen toch voor troepen die dat moeten voorkomen wat er gebeurt, die moeten zorgen dat het niet gebeurt. Dat hebben we toch? Dat hebben we toch, een overkoepelende leger hebben we dus. We zijn zo ziek, we zijn te ziek om los te lopen. Papa, waarom denk je niet? Wat houdt het nou een keer? Beschaving. 1993, Holocaust gaat moeiteloos in een recycling. Niet te geloven, niet te geloven. Etnische zuiveringen, dat is een alledaags woord geworden. Verkrachtingskampen. Alsof het nooit anders geweest is. Zijn we nou ziek of zijn we ziek? Dan kun je de hele boulevard wit maken en opzet. Papa, waarom deed je niks? Dan heb je tenminste een statement gemaakt. Zek. Waarom doe je dit dan? Verrek, moet ik het nog een keer uitleggen dan? Papa, waarom deed je niks? Nou, snap ik nou een keer, man. Ja, goed, zoals elke discussie om zeven te helpen natuurlijk. Ik sta het de hele tijd uit te leggen. Je staat hier een beetje interessant te doen met een lappie. Zo zie jij dat, dan ben je een ontzettende bijgehoven hier voor mij. Nou, als je dat zo ziet, weet je wel, met een lappie. Ik maak een statement, jongen. Ik ga mij er om de hoek mensen in elkaar afslachten. Hoe kun je nou zeggen, wat maakt die roller en die acryl nou uit? Nee, maar je staat hier net... Interessant te doen. Als jij niet verder denkt dat je dit alleen maar interessant doen vindt, dat is jouw probleem, weet je wel. En als over 10 jaar jouw kind tegen jou zegt, papa, waarom deed jij niks? Wat zeg je dan, lul? Ja, wat zegt jouw kind tegen jou over 10 jaar? Jij deed dit hier op het strand. Ik vraag je iets heel simpels. Als jouw kind over 10 jaar aan jou vraagt, papa, waarom deed je dit? Wat zeg je dan? Ik vraag je iets. Ik zou er naartoe gaan. Wat lief? Ik zou er naartoe. Als jouw kind, ik vraag je, als jouw kind aan jou vraagt over 10 jaar, papa, waarom deed je niks? Wat zeg je dan? Ik zou er naartoe gaan. Oh no, wat een papa. Kijk, nou zijn we. Sta jij hier te stil? Jongen, je kunt helemaal geen antwoord op mijn vraag geven. Omdat de eerste vraag inderdaad niet klopt, nee. Nee, en de vraag
Papa, waarom deed je niks? Die vraag klopt niet. Als ze in de holocaust, als ze miljoenen joden afslachten. En als een kind aan die vader, papa, waarom deed je niks? Vind je die vraag, klopt die vraag niet? Die vraag klopt denk wel. Denk maar toch eens. Die vraag klopt wel. Maar nou dan, geef dan een antwoord. Wat doen we er met z'n allen aan? Dit is toch ook niet het Dat antwoord. Is geen antwoord op die vraag. Ik vraag alleen, papa, waarom deed je niks? Dat weet jij toch niet of wij niks doen? Ik heb het over jouw kind. God, ik heb het over mijn kinderen ook, ja. Ik heb het over jouw kind wat aan jou vraagt. Mama of papa, waarom deed je niks? Kijk, daar staan ze met de bek vol tanden. Weet je. Nou, ik hoor niet veel. Ik hoor niet veel geluid. Nee, omdat gewoon. Of wel? Nee, denk er maar eens over na, Pieterke. Haal de smeerkast van die bril, weet je wel. Dan zie je, kijk eens naar de horizon. Hey, kuntje. Met je korte broek, liefje. Ja, niks anders thuis aan. De hele holocaust in de recycling. 1993, beschaving. Doe maar, lol, hè. Dit zijn wij. Met onze neus staan we er bovenop. We winterskieren er gewoon overheen. Als over 10 jaar jouw kind dat vraagt, wat zeg je dan? Hé, hey, wat zeg je dan? Zeg het dan. Omdat ik een lul was. Dat speelt zich af tussen dat je dus heel erg ontroerd wordt als je leest of ziet wat daar in kankerzorg gebeurt. En als je dan huilt, dan de volgende dag vraag je je af eigenlijk, lig ik er nou echt wakker van dat ze daar een kist met witte brood op hun kop krijgen uit een straaljager? Waar huil je eigenlijk om? Dan denk, nou, misschien huil ik wel om hele andere dingen, weet je wel, die in mijn eigen leven gebeuren. Zoals? Nou, dat je alles dus misgaat in je familie, met je gezin en zo. Dat het niet goed. Dat ik niet goed met mijn vrouw op kan schieten. Op die dingen. En dan weet ik het eigenlijk wel zeker, dat daar huil je dan eigenlijk om. Maar wat er gebeurt de laatste tijd. Vooral in Joegoslavië, daaruit blijkt dat ik heel naïef ben geweest. Ik dacht dat mensen veel iets bijgeleerd hadden. De voornaamste reden dat ik in de showbusiness ben gegaan is om aandacht te krijgen. Die behoefte aan aandacht heb ik altijd heel sterk. Kijk eens wat ik kan. Wanneer was je daar bewust van? Toen ik 6 jaar was en... Dan had je de Peking suite, weet je. Dan gaat het dan. Tom, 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 ja, maar wat deed je daar dan bij? Was ik 6 jaar en dan ging ik van alles uittrekken. En dan stond ik in mijn blote piemel dus. En dan alle tantes en ooms vonden dat fantastisch. Ja, verjaardagspartij. Maar toen dacht ik, kreeg ik al plezier in die aandacht. Attractions. Supposed to communicate in a vision of
love you, honey, and I dance on the low, leaving tracks in the silent snow. I saw you dancing cool and slow as the crowd called out for more. You know, I had my motel Bible, I had my clean white sheets, I had the black space on my telephone. So standing in love with your wine, let's confess, I miss you. Yeah, I miss you, why not? Look out. And alone, leaving tracks in the silent snow. I saw you dancing cool and slow as the crowd called out for more. I used to make you think I was better. Now I'm just a kid waiting for a letter. I'm a set gaze, honey, going down. I always mess up when you're not around. Well, hanging out in this backstage toilet. Another one that stand, young blood standing in line. Never felt so bland. Vision of you running and dancing alone, leaving tracks in the silent snow. I saw you dancing cool and slow as the crowd called out for more. I used to make you think. Amsterdam is toch een ergens een fantastische stad. Alleen is alles mag en er gebeurt zo weinig. Maar waar ik zou willen wonen, ik zou best een tijdje bijvoorbeeld. Ik vind New York heel leuk. En Jamaica vind ik leuk. En Curaçao vind ik ook heel leuk. Maar toch Amsterdam zelf heel aantrekkelijk voor mij. Kan ik altijd een centje verdienen. Can I hold you in my arms? Can I call you my friend? You come yellow and red. Summertime is here. Hey, ik heb het Kees en Rinus, die zouden er komen. Even praten, ze is ook een keer in berg, toen zei ik, kom een keer mee. Ja. Geweldig. Mogen we één nummer te zien op de televisie? Ik kan het geen televisie. Het weet niet, want je moet namelijk een tempo hebben dat ze zo kunnen lopen. Niet te geloven. Begrijp je nou wel, met mij nooit meer iets kan gebeuren?
Dit meisje heb ik namelijk. Vriendje als een dolfijn als vriendje heeft. En die kusten elkaar en die dat is zo leuk. Dat zou leuk zijn, hè? Om een dolfijn te hebben. Dat zijn zulke lieve beesten. Kijk, dat is een vis wel een beest. Een paard dan. Maar de benen van een paard zijn voor mensen. Zo. En het hoofd van een paard is geen kop. Ja. Ik moet niet knijpen als ik ben. Weet je wat ik doe? Ik trouwens als... Luna is er nog, Luna! Ik wil graag nog één, ik zwem er nog één nummertje voor zien. En dan mag je weg. Deze beelden kun je misschien altijd gebruiken, toch? Ontzettend veel plezier in mijn leven gehad van drugs en drank. 30 jaar lang. Dus het is heel logisch
dat het moment moest komen dat ik een tik op mijn vingers kreeg. Kijk, als jij het... De verslaving vergelijkt met het ei met de monkey on je bek. Het was niet zozeer dat ik moe werd van het aapje. Maar het aapje, die werd gewoon... En ik kan niet meer. Ik heb het 30 jaar geprobeerd, jongen. De meeste heb ik eronder binnen 5 jaar onder de knie. Ik heb 30 jaar met je geprobeerd. Ik kan niet meer. Ik kan het niet meer. Ik kan het gewoon. Ik kan het niet meer. Hij gaf het op. In zijn meest symbolische vorm vertel ik het nu. Zo zie ik dat. Het is gewoon... Wat kan ik nog meer verwachten? We hebben zoveel aan elkaar gehad. Het is een heel raar en bizarre situatie. Het lijkt een verslaving, maar het was voor mij een waanzinnige onafhankelijkheid. Mijn grootste kameraad, het was mijn kameraad, weet je, die mij onafhankelijk maakte. Ook heel gemeen. Ook als ik vriendinnen had, ik had altijd... Ik had altijd dat voor mezelf. Ik heb mezelf dus 30 jaar zo vreselijk loop te verwennen gewoon. I never sleep, I should have speed. I'm on top, around the clock. I shoot up speed, a life of bliss. A new day coming, I never miss. It never ends, I don't have friends. I got my shot, I talk a lot. A one man show, I talk in mono. I gaggity gag, and don't talk back. So, I never sleep, hey waking up. I shoot up speed, I'm blessed indeed. The right opener, round the clock. You see me running, running round the block. I stand up dreaming, I don't waste time. Feedback don't reach me. Kijk, een boel mensen die verslaafd raken, uit een soort, doodsnood. Omdat ze niet anders kunnen, als, omdat ze dus geen raad meer met zichzelf weten. Niet weten wat ze met hun leven. Maar vanaf mijn eerste peppilletje van 5 milligram was ik gewoon hooked. Hoe oud was je toen? 18, 19, weet je. Het is zo'n cliché van, ja jongen, als je er één keer neemt, dan ben je eraan. Dat is een enorm vreselijk cliché. Dames en heren, in mijn geval, toen ik hem één keer nam, was ik eraan. I think the beast on your back deserves more respect. Always telling the truth, a lot stronger than you. She's your own creation, like a crippled dream. The only one to make your body steam. The head is a toilet, so if you don't flush, the shit piles up. You get lost in the bus. There's a heart that beats, the Hall of Fame. Ready and able.
kid out of the rain. Sing on the string, babe. Het is nu voor dat afscheid is dat een hele droevige tijd, denk ik, voor je. Dit afscheid van de monk. Of is het, geeft het ook wel weer een nieuwe uitdaging? Nou, ik werd... Ik werd geforceerd in deze situatie. Mijn lichaam nam niet meer op. Het is gewoon een heel dope moment van... Aapje zei gewoon, ik maak het niet meer. Ik trek het niet meer. Hey, maar heb je nu last van meer emotionaliteit in je hoofd? Of in je... Die kan niet erger worden. Nee, de emotionaliteit in mijn hoofd... Als die erger zou worden, dan zouden lang die koekoeskorken, die zouden zijn uit midden tussen die fles hangen, weet je. Als ik me liet gaan. Hoe heet hij eigenlijk? Cor. Cor? Cor, ja. Dat is genoemd naar mijn favoriete dichter, Cor. Vaandragen. Wat anders als een monkey. Ja, ik denk wel eens, het is een soort plaatsvervangende aap. Een halve cramonier. Dus cramonier, cognac en Baileys bij elkaar. Ja, nee. Hé, maar Herman, je mag toch helemaal niet drinken meer, of wel? Oh, dat is waar ook. Met je slokdarmbloeding. Want ik zie je Losec staan. Is dat het voor of het tegen? Dat is voor het verzachten van je strotten dingetje. Oké, kijk eens anders. Dat is goed geregeld al. I sell my horse cause a real pro don't need trouble. I take her, you take her. I settle my horse, I make my heart. Oh, right. I take her. Pop, pop, bubble. Come on. Hey, wait. I'm addicted. I go with the flow. Okay, I'll take it over. Ain't restricted. Very expensive. Since I'm dancing slow. Ga je nu in de pimp roll? Home left loner. Ring round the neck. Boost plugged in, spoons burn black. And there's a one code just below the liver. Now there's a one code make this cowboy shiver. Yes, there's a one code just below the liver. Morning dew day, screaming for action. Nothing in sight, cause some reaction. So I saddle my horse, cause a real pro don't need trouble. Dus kennelijk de personal. Hij wou toch naar het dak toe, of niet? Nee, dat had ik opgegeven. Dat dak weet ik wel. Dat is geen... Laten we gewoon in de hol lekker gaan zitten, toch? When I get home, I'm gonna touch you here. When I get home, I'm gonna touch you there. When I get home, I'll be on top of you. But right now, I'm here on my own. When I get home, I know it ain't no sin. When I get home, you know I take off my skin. When I get home,
I dance around in my bones. But right now, I'm cruising alone. When I get home, I'm gonna see my girls. When I get home, I'm gonna buy them a toy. When I get home, they're gonna jump with joy. But right now,